Yo, kijkers van Online Games van Hart. We hebben mij een fantastisch gloednieuwe competitie met tijd. Welkom spelen vanuit vandaag tegen Brentford City. Het is een fraaie middag. Brentford weergoden houden zich koest. Dus alle ingrediënten voor een mooie wedstrijd zijn aanwezig. Uw commentatoren zijn vandaag weer Jeroen Guter hier naast me. En ondergetekende Sjoerd de Vos. En we wachten op de aftrap van een wedstrijd in de Engelse Premier League. Ik hoop echt dat we mooie dingen gaan zien vandaag. Het publiek is gereed, de scheidsrechter is gereed, de spelers zijn er klaar voor. En wij zitten er ook klaar voor. Kortom, we kunnen beginnen. Goed. De opstelling. Voor een natuurlijke vervanger Evren Lozano in spits, Mario Bernal dus daar in de plek van Evren Lozano. Maar omdat Hadji White natuurlijk geblesseerd is, moesten we hier daar maar omdat hij Gijs Wesselink dus op de bank mag plaatsnemen. Want daar is uiteraard natuurlijk ook een plekje vrij gekomen voor de komende 4 weken. Zo gaan de bezoekers straks beginnen aan de wedstrijd. De formatie waarmee ze het veld betreden is een 4-3-3. Dus met 3 middenvelders en 3 aanvallers. Ja, in tegenstelling tot 4-2-4 heb je bij dit systeem Ollie Watkins ten koste van een aanvaller. De wedstrijd is begonnen. We beginnen aan de eerste. Kunnen we 3 punten en kunnen we dus plek 5 bemachtigen? Zeefuik. Ja, hier staat natuurlijk niet meer Lozano. Die zo snel was. Komt steeds iets verder. Dat is al heel snel hoor. Het is al heel snel in de derde minuut dat we op een 1-0 achterstand krijgen. Alsof ze een emmer koud water in het gezicht krijgen. Watkins, ja, daar is hij dus al. Kom op, hoeven we niet meer te zien. Sterk gespeeld. Je moet het maar doen. Onder die druk van die Watkins scoort al in de derde minuut. Ik zeg, hij is gevaarlijk. En wat doen we? En dat is een kaart. En ik denk dat... Geel, oké. Ik wil even zeggen, misschien dat een rode kaart is. Hij zag hem ook gewoon, hè. Het is geen lekkere start. We lopen nu al tegen de feiten aan. Zet verder door. Hij zou iets kunnen proberen hier. Prima redding. Lindhorst. Lindhorst zet zich vast. Het is hier helemaal muurvast. De bal goed gedaan. Probeer daar de bal in te leveren. De speler wordt geholpen. Huisman, dat is ook een kaart. Wordt dit een gele kaart? Want deze ingreep. Nou, dit is al een lekkere wedstrijd hoor. Harde overtreding zeg. Nog geen 10 minuten bezig. 1-0 achter. 2 gele kaarten. 1 voor ons en 1 voor de tegenpartij. Bernal. Hij zette de tackle in. De tegenstander mag eigenlijk een slechte. Want we worden nu al gewoon vastgezet, hè? De Vries. Ze gaan echt met z'n allen verdedigen. Kuipers. Van Bommel, Lozano. Irving Lozano. Lozano moet het op die manier, want ik zie geen andere keus. Dit is een goed bal, Bernal. Bernal, dan moet Sergio Lindhorst 1-1. En dat is het doelpunt. En de stand is weer gelijk. Wat een heerlijke wedstrijd is dit trouwens. Eerste kans van de wedstrijd voor ons zit er ook meteen in. Het is fijn om op het juiste moment op de juiste plek te staan. Dat is hier het geval. En ja, dan is afmaken een stuk makkelijker. Beide teams hebben nu gescoord. 1-1. Lozano. Lindhorst. Bernal.
Lindhorst. Lozano, Lozano in spits. Lozano gaat schieten en dat doet hij wel keurig. Maar de aanval is nog niet afgesloten. En tot zover de dreiging voorlopig. Hij heeft geel op zak. Er wordt voordeel gegeven naar de ingreep. En zo houdt de scheidsrechter het tempo in de wedstrijd. Buitenspel, dan moet je vlaggen. Door de lucht. Maar hij vlagt niet, dan zal het waarschijnlijk geen buitenspel zijn. Sterke tackle hoor, op een mooie positie. Ruben van Bommel. Kuipers, Lozano. Irving Lozano. Wat? Ja, hij wordt gewoon, hup, bam. Verdedigd, hè. Nurikaard. Ja, dat was hij aan het stellen. Wat gaat de scheidsrechter hier doen? En weggewerkt, deze inkomende bal. Komen ze nu voor? En dat is een geweldige redding. Ja, die White is er natuurlijk niet. Dat gaat punten kosten, ben ik bang. Dat gaat punten kosten. Ik ben bang voor wel. Knap om hem daar af te pakken. De spelers gaan klaarstaan voor de hoekschop. Hij werkt de bal naar voren. De bal weg. Het is een ingooi. Watkins. Wow, dat doet hij gevaarlijk. Linker mik. Met geel op zak. En dan even in het strafschopgebied sluiten. Waarom niet? Dat doen we gewoon even. Bernal. Ik wil zeggen, daar moest iemand doorlopen. McDonald, die doet dat, maar de rest die doen dat allemaal niet. Daar is hulp voor de aanvaller. Huisman. Het is een ingooi. Ingooi voor de tegenpartij. Richting het centrum met de bal. Nu gaan we het niet nog een keer doen. Want, je moet soms af en toe een risico nemen, maar je moet niet te grote risico nemen. Ja, dit is goed. Bernal, dan wordt hij tussen een paar man door. Lozano. Weet dat hij de snelheid kan. Van Bommel. Ik bedoel Huisman, sorry. Huisman, dit is geen buitenspel, nee. Helaas. En toch buitenspel, ik zeg van nee. Dat ze het wel wisten hoor, maar even lekker. Is dat ook zo? Maar ja, je bent dus gevlacht. Ja, maar zo verschil. Ja, toch. Misschien dat toch buitenspel, ja, nu zag ik dit. Hij ziet toch? Prima actie van de sluitpost. Zo hadden wij nog 2-1 kunnen staan. Ja, deze plek is voor Ruben verboden. Moet Bernal helemaal naar de andere kant gaan rennen. Irving Lozano. Lozano. Dit is allemaal mooi gespeeld. Lindhorst. Lindhorst! Maar ja, dan is het gewoon een beetje gok, hè, want hij zag natuurlijk niks. Hij zag wel genoeg, maar hij trapt de bal gewoon naar vandaan, ja, ergens naartoe waar het eigenlijk niet hoort. Goed, ik zeg altijd de volgende keer beter. Nurikaard. Ollie Watkins. Watkins, de Vries die gaat daar naartoe. Gezet. Slechte voorzet. De verdediger kan ertussen komen. De aanval wordt opgebouwd en ze zoeken naar opties. Kuipers. Nee, deze aanval loopt toch niet verder. Ze hebben de bal ingeleverd. Er is denk ik een counter mogelijk. 2 minuten extra speeltijd wordt er gegeven. 2 minuten. De tegenpartij mag ingooien na die ingreep.
Milano. Nurekaard. Ga rusten. Bijna 1-1. De fluitsignaal van de eerste helft. Het is rust. Ja, en derde nu dagen we er al, ja. Nuttig Force, die doet ook heel goed. Die staan voor tegen Leeds United. Liverpool staat voor Wolves tegen, die staan op 1-1. Ja, het is nou een vroeg. Gaan we die gele kaart wisselen? Nou, ik denk niet. Ik denk dat we het zo even laten staan. De beide teams zijn weer terug op het veld. De tweede helft kan beginnen. Ja, want in de derde minuut stonden we op een 1-0 achterstand. Dit is mooi verdedigend werk. Van Bob. Oh, wat slap! Heel slap! Maar we komen er gelukkig nog uit. De Vries zet zich vast. De Vries die verliest de bal. Hij wil graag gewisseld worden. Nou, als hij zo doorgaat, dan gaat het gebeuren. Watkins. Hij moet snel handelen, ja. Dat doet hij keurig. De Vries. Bernal. Ja, Lozano die wilde gaan, maar hij blokt gewoon. Hij duwt gewoon. Die kan niet onderscheppen. Pinnock. Hij duwt gewoon. Hij weet wat, ik ga gewoon lekker duwen. Van den Berg. Lintos. Ja, kom, kom, keeper komt ook. Ah, wat weer slordig hoor. Dit is de tweede keer dat hij dat doet. Mooie actie. De Vries. Nog steeds met de bal aan de voet. Als ze willen, kunnen ze nu counteren. Een kans om te scoren. Kan fataal zijn. Kuipers, Kuipers, Kuipers. Daar kom je goed mee weg. Die. Fantastisch keeperwerk. Technisch. Daar komt Kuipers heel goed mee weg. In mijn ogen was het misschien een overtreding, maar misschien ook niet. Komen we echt goed mee weg. Maar wat is dit dan weer? Ja, daar ligt er eentje. Ja, laat hem liggen. Stil, zodat die geblesseerde speler kan worden geholpen. Ik hoop dat die blessure meevalt. Wij gaan trouwens ook even wisselen. We gaan dan zelfs twee man wisselen. Ik denk dat dat het beste is. De Vries heeft hier en daar wat klein, maar ik wil hem er toch even in laten. Ik vind Huisman vandaag niet zo goed. Laten we die dan voor McDonald's. Die gele kaart wisselen. Dat gaan we dus even doen. Er gaat vers bloed ingebracht worden. We gaan verder met een scheidsrechtersbal. Ja joh, trap die man maar weer af. Ja, kom maar, zij had ook de bal, hè. Manuel Lazzari. Oh ja, ja, als je zo gaat staan, dan gaat hij dan moet van de werk moet dat als gaan liggen. En dat doet hij even een gele kaart. Ja, je zou wel moeten. Zo, leeft hij nog? Dat is er eentje die je best met geel kunt bestraffen. Oh, harde overtreding, zeg. En de scheidsrechter geeft geel. Voorzet wordt gegeven bij de tweede. En daar zit hij erin! Ze staan weer voor. En dik verdiend hoor. Dit is een prima doelpunt hoor. Kijk maar eens hoe die voorzet wordt gegeven. Via een standaard ziet wij het koppen. Lukt niet aan de keeper. Ja, die kan dan nooit meer bij. Hij is dan ook te laat. Het minimaal. Het staat 2-1. Als een van de, als het zicht wordt belemmerend, dan kan je natuurlijk niks meer, hè. Kuipers. Van Bommel. En bekijkt de boven. Van Bommel nog een keer, maar ja, naar wie? Ja, naar niemand. Gewoon naar de tegenstander. Ollie Watkins. Hij heeft geel, hè. Ja, hij moest daar ingrijpen, daardoor kost dat. Op de flank. Bij hem een gele kaart en een tegendoelpunt.
teruggelegd. En nu is het een penalty voor de man die een gele kaart heeft. Besluit de bal op 11 meter te leggen. De problemen dreigen. Nou, ik ga je daar een penalty voor geven. Ik vind het niet vreemd dat de rode kaart achterwege. Hij legt die bal erin vanaf 11 meter. 1-3. Heel beheerst. We gaan Van Bommel eruit. Voor hem. En we kunnen geen andere spits erin zetten. We gaan ook. Zal hij rechts kunnen spelen? Dat kan niet. Kan hij Donald rechts spelen? Nee, ook niet. Nou, dan gaan we het. Dan laten we hem. Voor hem laten we hem er wel in hebben. Voor Lindhorst. Ja. Nou, misschien inderdaad dat we Lindhorst erin laten. De Vries eruit, gooi hem er maar uit, ja. Heel efficiënt binnengeschoten. De keeper gaat de verkeerde hoek in. Ja, soms moet je gewoon een keuze maken. En deze keer pakt het net verkeerd uit. Het is geen goed. De bal is ingeleverd. Het is geen white. Punten gaat dat kosten. Ze passen de bal en werken aan de opbouw. Alleen hij zit te verdedigen, de rest verdedigt niet. Dat moet en toch lukken, daar was bijna de volgende al. Het leek op een aardige schietkans, maar de keeper mag nu gewoon een doeltrap nemen. Mooi van den Berg. Hij is wel een goede verdediger, maar hij kan natuurlijk niet alles alleen. Lozano. McDonald. Ja! Ja! Dat kan die heel goed. Kan hij scoren? Nee! Als die was ingegaan, was de achterkant. Dit was dan wat geweest om de spanning in de laatste kwartier nog te krijgen. Hij mist hem. McDonald weer. Wie? Hij rukt op richting tegenstander. McDonald, daar gaat hij weer strafje proberen. McDonald, daar moet hij wel tegenaan lopen. Oh jongens! Lindhorst, we blijven knokken, we blijven doorgaan. Weet niet wie dat is, maar hij scoort! Ja, schitterend, de goal! Het is die ene speler die we op de laatste dag van de transfermarkt nog hebben opgehaald. Ze zien toch kans om iets te creëren. En shit, dat kan die. En dan laat hij hier even zien. 2-3. Misschien ook wel het mooie van voetbal ziet. Tegen het spelbeeld in. Toch gevaarlijk worden. Zijn eerste doelpunt. Voor ons. Die hij maakt. Enric Liansana. En ja, niet nog een keer. We gaan verder met de stand van 3-2. We zagen aan erop. Ollie Watkins. Moet niet nog een tegentraf krijgen, want dan is het waarschijnlijk. Hele mooie tackle. Een nederlaag een feit. Bernard die kan daar niet voorbij. Ja, dat is goed. Wat zou de scheidsrechter nu in gedachten hebben? Kunnen wij nog één keer wisselen? Volgens mij wel, hè? Dan wil ik toch Van den Berg, want dat vind ik toch een klein beetje een risicootje. 64, 68, die is 67. Kan hij daar spelen? Dat is mijn 1. Dan wil ik toch Zeefuik inderdaad eruit. Dan wil ik hem erin laten, want ik vind dat een beetje te veel risico. Lindhorst laten we erin. Dat kan niet meer, nee. We zetten even de laatste wissel. We gaan een wijziging in het team zien. Er komt iemand in. Nog 10 minuten in de reguliere speeltijd. Ze komen naar voren en zoeken naar een opening. Nee, deze aanval loopt toch niet verder. Ze hebben de bal ingeleverd. Doelpunt voor. En nog 5 minuten op de klok. Pakken, we moesten hem pakken.
Ja, hij neemt hem. Nog 5 minuten nog om 3-3 te maken. Als deze hoekschop iets opleveren, dan is de wedstrijd wel wegkoppen. Hij wordt weggekomen, maar niet helemaal, want dit vind ik ook gevaarlijk genoeg. Ik kan hem nog wel scheppen. En hij, die denk ik, wat een tik gewoon die bal af gedaan. Maak het maar af dan. En hij raakt hem hard, ongenadig hard. Ja, maar iets te onnauwkeurig. Ja, dat zie je vaak. Naar voren rammen. Ten koste van de precisie. Rustig. Dat was, ja, het was een beetje mikken natuurlijk. Beate. Goed hoor, dat hij nog 89 minuten. Ja, als je achter staat, dan gaat de tijd zo snel. Watkins. En de scheidsrechter fluit niet. Geen voordeel. Oh, wat een schotkans. Zwaar, ik ga erin. De doelman maakt zich groot. Knap naar voren, heen. Kom. Naar voren. Juist. Werner, jongens. Wie gaat daar lopen? Niemand. Niemand die daar even naartoe loopt. Lozano. Wordt gewoon van de bal afgepakt. Dit is gewoon een penalty, maar dat krijgen we niet, we verliezen wel. De thuisspelende ploeg verliest. Ik vond de wedstrijd wel in één. Maar misschien is er wel een klein beetje trek, want ze speelden in de eerste helft gewoon in de eerste half uur gewoon totaal niet goed. Jammer, die gaan het team natuurlijk ook. Dat zit natuurlijk ook veel tegen. We verliezen hier. Het is zonde. Ze hebben eigenlijk 2 wedstrijden deze week en deze maand zomaar even verloren. Die Wolves komt dichterbij. Goed, zo hebben we helaas niet die 5e plek bemachtigd. Maar we staan er nog redelijk goed voor. Some questions regarding the match. En daarom zijn we gewoon nog sterker. Wat zal je hiervan leren? Ik weet het niet. Ik weet het totaal eigenlijk niet. No further questions, thank you. Goed, dus dat is weer de volgende. Die is ook wel pittig hoor. Die is heel pittig. Dan krijg ik natuurlijk een jeugdteam. Oh, dat is gewoon hij staat op 1,6. Wat is die? Is die? Hij staat op 64. Uitbreiden. Je kunt zelfs nog beter. Hij zal daar even moeten staan. Ik heb het onder controle, denk ik. Goed. Ik heel even verder, want misschien dat we weer een maandelijkse. Denk ik, of nu niet? Nee, net niet, hè? Dat is wat later zijn in november. Hoeveel wedstrijden spelen we? Oh, we spelen er maar 3. Oeh, maar we hebben wel 3 levensgevaarlijke wedstrijden: Arsenal en Manchester United. Dat zijn dus wel 3 pittige wedstrijden. Waarschijnlijk gaan we die op dinsdag, donderdag. En op vrijdag waarschijnlijk. En dan hebben we volgende week hebben we. Oeh, dat zijn er heel veel. 1, 2, 3, 4, 6. Dan moeten we even kijken hoe we dat gaan oplossen met die 6 wedstrijden. Voor maandag, dinsdag, woensdag, donderdag. Zullen we er sowieso eentje in het weekend moeten doen? Maar het zijn wel allemaal pittige wedstrijden. We gaan nu pittige wedstrijden krijgen. We gaan nu het wat zwaarder gek krijgen. We gaan het nu wat zwaarder krijgen de komende maand. De komende wedstrijden. Maar we zijn 10 wedstrijden zijn we dus onderweg. 10 wedstrijden gespeeld. Plek 8 is de dus onze plek. En dat vind ik heel netjes. Heel knap. We hebben aansluiting op, ja, toch in de top. Wat is het gat met nummertje? Dat is dus 8.
We hebben 6 punten aan voorsprong nu. Dat is dus wel netjes een teamwedstrijd. We moeten proberen om wat te gaan. Moeilijke wedstrijd. We gaan tegen Manchester United. Kijk, die zijn ook wat daar. Chelsea gaan we spelen. Tegen wie spelen we nog meer? Spelen ook nog eentje tegen... Ja, kijk, die nummer 4 gaan we spelen. En dat zijn dus al... Puttig. Spelen we ook tegen Liverpool? Nee, we spelen tegen Arsenal. Ja, we spelen dus tegen Arsenal. Hoe staan Arsenal? Ik denk dat die wel hoog staan. Arsenal. Ja, die staan derde. Ja, dat bedoel ik. Dus dat gaan een hele gevaarlijke wedstrijd komen. We spelen eerst tegen nummer 4. We spelen nog een keer tegen nummer 3. En we spelen tegen nummer 10. Dus dat zijn echt 3 pittige wedstrijden. Ik zou blij zijn als ik een punt ergens in die zou gaan bereiken. Ik denk, ja je weet nooit tegen mij. Voor zelf ga ik een keer van Manchester United. Je weet het nooit. Wij zien elkaar hopelijk volgende week. Want ik ga een nieuwe Xbox kopen. Ik hoop dat er die overdracht komt. Maar waarschijnlijk zal die sowieso meegaan. Dus dat zou heel mooi zijn. Goed, kijk eens. Wij zien elkaar gewoon uiteraard komen met deze week. Bedankt voor het kijken. Bedankt voor het liken. En tot dinsdag, jongens. Mazzel.